Welkom bij de derde en laatste video in deze serie hoe ik het kralenbakje heb gemaakt. Vorige keer zijn we gestopt met het beplakken van de zijkant van het bakje met een strook stof. In deze video gaan we verder met de bodemplaat en kijken we samen naar de afwerking. Eerst knip je met een gewone schaar, dus niet met een stofschaar, de overgetrokken bodem uit de paternoplaat. Na het uitknippen controleren we het nog even met het bakje. Het ziet er goed uit. Daarna nemen we het malletje over op de stof. Het voordeel van de paternoplaat is dat het doorzichtig is. Zo kan je een mooie uitsnede maken op je stof, precies zoals je het hebben wilt. Daarna nemen we de omtrek van je malletje van paternoplaat over op de stof. Dan kan je het eventueel nog een beetje bijknippen. Houd ongeveer rekening met een halve centimeter natoeslag. Ik hou niet van rafelrandjes, dus ik doe de natoeslag om de paternoplaat naar binnen vouwen. Dat doe je met een rijgdraad. We pakken een rijgdraad en hiermee maak je rijgsteekjes in de natoeslag. Deze stap herhaal je nog een keer voor de andere bodemplaat van je tweede helft van je bakje. Als je de naad helemaal hebt omgeregen, ziet het er zo uit. En nu komt de grote truc. Je pakt je malletje van de paternoplaat, legt deze op de achterkant van de stof. Je pakt de twee staartjes van je rijgdraad en je trekt er voorzichtig aan, want het breekt nogal vrij snel de rijgdraad. Dus neemt hier even je tijd voor. Vervolgens pak je het strijkijzer en strijk je voorzichtig de omgevouwen naad plat. Kijk even uit of je paternoplaat niet smelt. Bij mij is het gelukkig niet gebeurd. Daarna check je het nog even met je bakje. Ziet het er goed uit? Volgens mij wel. Voordat we de stof gaan vastplakken op de bodem, halen we even de rijgdraad eruit. En dan kunnen we de bodem gaan vastplakken. Het einde van ons kralenbakje is in zicht. Ik ben zo benieuwd hoe het wordt. En zo ziet het eruit als de bodem erop geplakt is. Je herhaalt het voor de andere helft van het bakje. En zo ziet de tweede helft eruit. Nou, we beginnen nu echt ergens te komen. Ik ben er zo blij mee. Een droom die is uitgekomen. Nu is de kwestie van wachten tot de lijm droog is. Daarna kan je verder met de afwerking. We controleren weer eventjes of de helften nog steeds mooi op elkaar passen. Daarna heb ik een zwaar boek erop gelegd om de bodemplaten goed te laten drogen. En wat moet ik nog oefenen met die duimen? Wat is de goede houding? Dit is hem volgens mij. Dan gaan we verder met de afwerking. Je ziet als eerste, of in ieder geval ik zie als eerste, dat de aansluiting van de strook stof aan de zijkant nog niet helemaal netjes is. Het gaat vooral om de kaarsbandjes. Dus dat gaan we met een laddersteek even aan elkaar zetten. Dit is volgens mij de juiste kleurgade. Maar natuurlijk controleer ik ook eventjes het resultaat van het andere bakje. Ook daar moeten de kaarsbandjes even met de laddersteek aan elkaar worden gezet, zodat het net wat mooier doorloopt.
Je pakt een dubbele draad van een bijpassend naaigaren en zet met een laddersteek of trekt eigenlijk met een laddersteek de bandjes wat meer naar elkaar. Het resultaat ziet er echt goed uit. Kijk, bij de andere kant heb ik het nog niet aan elkaar getrokken. Dit laat ik even zien hoe ik dit heb gedaan. Nu staat de camera namelijk wel aan. De laddersteek wordt ook wel de ik-jij-steek genoemd. Als de turquoise bandjes aan elkaar zitten, hechten we als volgt af. Even goed aantrekken. Je werkt de draad weg tussen je turquoise bandje en je strook stof. Kijk, niks meer van te zien. Ja, dit vond ik niet zo mooi. De lijm heeft niet overal gepakt. En kierende randjes hou ik ook niet van. Ik hou niet van rafelende randen, maar ook niet van kierende randen. Dus dat gaan we nog even met een tandenstoker en een beetje lijm restaureren. Neem hier ook even je tijd voor, want het is een secuur werkje. En geloof het of niet, we gaan nu echt naar het eindresultaat. Als je alle kieren hebt weggewerkt, ziet het er echt heel netjes uit. Ook jij kan dit. De andere helft inspecteren we ook nog eventjes. Helemaal top. Die twee helften van de kralenbakjes natuurlijk prima, maar dat blijft niet in je tas zitten zo bovenop elkaar. En dan schieten je kralen nog door je hele tas. Daarom maak ik van elastiek, dit is natuurlijk wel heel mooi elastiek, bijpassend bij je stof, maak je eigenlijk twee hele chique postelastieken. Of zo'n elastiek die om je broodtrommel zit. Je spelt het elastiek eerst op maat vast voordat je het aan elkaar naait. Controleer even goed of die mooi strak om je twee kralenbakjes zit. Knip het op maat. Doe dit 2 keer. Want ja, ik wil toch zeker zijn dat mijn kralenbakjes niet van elkaar gaan in mijn tas. Dus ik maak eigenlijk 2 postelastieken die je kruislings over je bakjes heen spant. Om te voorkomen dat de uiteinden van de elastiek gaan rafelen, doe ik die even afbranden met een aansteker. Voordat je het elastiek aan elkaar zet, zorg ervoor dat het niet kronkelt. Met dit kronkelelastiek moet je dat even extra goed controleren. We gaan het elastiek vastzetten, uiteraard met een naaigaren in een bijpassende kleur en eenvoudig met een overhand steekje. Je kan ook eventueel de applicatiesteek gebruiken voor een mooiere overgang. Dit doe je voor beide elastiekjes. Kijk, en zo ziet het eruit als de elastiekjes aan elkaar zitten. En het rekt nog steeds. Nou, nu
komt de grote test. Pas de elastiekjes om je 2 kralenbakjes. Het mag best een beetje strak zitten. En geloof het of niet, maar dit is het resultaat. Yes! Het is gelukt. We gaan een feestje vieren. Woep woep. Tromgeroffel. Tadaa! En nu laat ik alle hoeken en gaten zien van het kralenbord. Geniet je met me mee? Met deze laatste video zijn we tot een einde gekomen van het avontuur van het kralenbakje. Ik heb er heel veel plezier aan beleefd. En ik ben blij dat ik de schaaltjes heb weten om te toveren tot 2 kralenbakjes. Ze lagen al een tijdje in mijn kast te roepen: wanneer ga je ons maken? Ik heb alle moed bij elkaar geraapt en ik heb het gedaan. En ik heb jullie mee laten kijken hoe ik ze heb gemaakt. Ik hoop echt dat je enorm hebt genoten. Net zoveel als dat ik heb gedaan. Dit waren mijn eerste stappen op videogebied. Er zal echt nog wel wat aan te verbeteren zijn. Heb jij tips? Laat het me gerust weten. Deze derde video van het kralenbakje wordt niet mijn laatste project. Ik wil op dit kanaal nog veel meer video's plaatsen. Dus wil je niks missen? Abonneer je dan op het YouTube kanaal van de Handwerk Duizendpoot. Dan gaan we samen nog vele avonturen beleven op creatief gebied. Ik zie je graag terug. Tot de volgende keer!